Vandaag zijn we bij de tweede editie van Sint Paul Eru Racecafé. Dat is aan de Vismarkt en de Bierkaai in Hulst. Een evenement voor liefhebbers van de autosport en de Formule 1. Maar er is ook een theatershow hier in de Koning van Engeland. Van een bekende autocoureur en een bekende televisiepresentator. Wij gaan eens kijken. Ik heb Dieter Kuil bij me. Dieter, je bent organisator van heel dit gebeuren. Hoe ben je nou eigenlijk zo op het idee gekomen om dit te organiseren? Ja, het idee is gekomen vanuit de gemeente eigenlijk. En ze wilden vanuit sport wilden ze toch iets meer promoten. En autosport, dat zat bij ons als bedrijf en als familie. En zo zijn we tot dit gekomen eigenlijk, om autosport te verenigen met Hulst. En dit is de tweede keer? Dit is de tweede keer. En waarschijnlijk nog wel een volgende editie ook, wie weet. Ja, wat is druk hè. Maar je race zelf ook heel veel, begrijp ik? Ja, wij hebben een heel team zoals je weet, maar ik rij zelf ook nog altijd en succesvol ook. En het is erg leuk om te doen. Ja. En voor welk publiek is dat nou eigenlijk vandaag bedoeld? Ouders, gezinnen, jongeren? Nou, ik zie allerlei auto-enthousiaste mensen hier rondlopen, maar daarnaast ook veel medewerkers en zo. Mensen die geïnteresseerd zijn of iets hebben met autosport, die komen even kijken en dat is toch een mooie show. Wat zijn nou de grootste successen die het team zo behaald heeft? Nou, jaarlijks hebben we toch aardig wat prijzen in de wacht. Er zitten een aantal eerste prijzen bij. Ik geloof zelfs dat we vorig jaar met 3 familieleden op podium stonden in Brussel bij de FIA. Dat is niet onverdienstelijk. Nee. En met welke auto's rij je dan op dit moment? Nou, de Belcar Historic Kampioenschap, het Belgische kampioenschap, rijden we met oldtimers natuurlijk. Ik rijd dat zelf met een Ford Capri 3400. Maar we rijden ook andere series mee. We rijden ook met modernere auto's mee. We rijden ook in Silverstone. We pakken er zo af en toe eens een race tussendoor. We hebben ook Pre 66. Daar rijden we met een Aston Martin. En zo hebben we voor alles een beetje een auto en een uitdaging om eens mee te rijden. Ja, wat maakt dat nou zo bijzonder dan die historische auto's? Nou, het is een stukje draagvlak creëren ook voor de gemeenschap. Het is mooi als je die oude historische voertuigen, voor veel mensen gaat de tijd herleven. En kunnen nog een keer op het circuit komen kijken naar die auto's waar ze toen als kind bij betrokken waren. En dat is ook hetzelfde voor mij. Het is een stuk emotie die je terugbrengt. En voor mijzelf is het natuurlijk een droom waarmaken. Er komen ook bekende racers vandaag spreken. Nou ja, we hebben de familie Coronel, die we vanuit Eru al heel lang sponsorden. Dat is een bijvangst van onze overname vorig jaar en dat is natuurlijk mooi. Die jongens waren ook enthousiast. Nou, dat klikt samen met het Sint Paul race team. We gaan nog meer andere leuke dingen doen. En we hebben hier natuurlijk ook een Hulsterse drifter, Rick van Goetem. Zo is Rob Campus erbij gekomen. Dus het zijn toch allemaal mensen die in de autosport allemaal van betekenis zijn. Ja. Nou, we gaan kijken en we gaan het beleven allemaal. Heel veel bedankt en heel veel succes. Graag gedaan. Dank je. Dankjewel. Ik heb Tim Coronel bij me. Tim, nou, dankjewel dat we jou eventjes voor de camera hebben. Je hebt een hele lange carrière toch ook wel achter de rug in verschillende raceklassen. Wat is nou de grootste verandering die je meegemaakt hebt door de jaren heen in de autosport? Ja, eigenlijk is de grootste verandering wel veiligheid. Dat is wat me wel heel erg is opgevallen. Ik doe nu ook 19 jaar Dakar. Ja, en als ik zie naar het eerste jaar en nu qua techniek wat er allemaal ook is veranderd. Zowel op het gebied van veiligheid, maar ook op het gebied van snelheid. Ja, dan moet je wel bijblijven. Ja, want die technologie en wat is dan de rol ervan in de voorbereiding op races ten opzichte van jaren terug? Nou ja, in principe doe je nu veel meer in de werkplaats. Je zorgt echt dat de auto helemaal klaar is qua sleutelen en op het circuit ga je racen. En vroeger deed je eigenlijk op het circuit een beetje allebei. En nu zie je echt wel dat er veel meer tijd in gaat en development. Om te zorgen dat je daar echt maar je kan focussen op één ding. En dat is het beste resultaat halen. Heb je ooit een race meegemaakt dat je dacht van, nou dit gaat fout? Nee.
Eigenlijk denk je dat pas als het echt fout gaat, niet daarvoor. Maar ik kan me wel herinneren, de koprol die wij maakten natuurlijk. Toen dacht ik wel, hoe gaat dit zo meteen aflopen? Ja, dan ga je eerst inventariseren welke spullen er allemaal stuk zijn. Ja, zo snel mogelijk naar de finish op 3 wielen om te zorgen dat de jongens hem weer kunnen maken. En dat is wel het voordeel van Dakar in principe. Is dat je, zolang je maar bij de finish komt, is dat het goed. Je bent tweeling met Tom. Wie race er nou beter? Ik natuurlijk. Ah, waarom? Het is eigenlijk heel simpel. Tom en ik hebben altijd een strijd. Maar eigenlijk wat het is, vragen de mensen altijd wie is er sneller? Dan zeg ik nou, of Tom zegt dat ik dat dan ben. Maar wie finisht er eerder, dat is Tom dan weer. Dus in dat traject, ja, we verdelen de buiten een beetje. Ja, oké. Nou, we gaan het aan hem ook vragen natuurlijk. Hè. Dus dankjewel en een leuke dag verder. Ja, dankjewel, dankjewel. Leuk hoe het wordt ontvangen hier. Ik heb Rick van Goedem bij me. Rick, kun je eens iets vertellen bij de auto's waar we bij staan? Ja, ik heb een beetje diversiteit gebracht in de auto's. We hebben de historische auto's van St. Paul, we hebben de oude Formule 1 auto, we hebben een Dakar auto. En dit zijn driftauto's, dus speciaal gebouwd voor driften. Nissan Skylines. Dit is een iets ouder model, bijna 700 pk. Dit is onze nieuwste auto met 800 pk. Dus dat gaat vooruit. En voor de mensen die weten wat is driften? Driften is een autosport waarbij je zo hard mogelijk en zo dwars mogelijk de bocht doorgaat. Heb je ook al prijzen ermee gewonnen? 2019 Europees kampioen, dus dat is eigenlijk wel het hoogste. En natuurlijk ook gewoon losse overwinningen, voorrondes en tweede kampioenschap ook. Dus, maar het leukste blijft altijd gewoon het kampioenschap zelf natuurlijk, dat je dat wint. Ja. En hoeveel uur ga je nou zo racen dan op de week of hoe moet ik dat nou zien? Het kampioenschap zijn 7 wedstrijden per jaar. En daarnaast doen we nog shows en demonstraties voor sponsoren. Dus ja, dan ben je ook altijd met autosport bezig natuurlijk. Ja. Een weekend of 13, 14 per jaar wel, ja. Ja. Maar die trainingen, dat is dan in Nederland, begrijp ik? Trainingen gebeuren eigenlijk niet meer. Te druk voor en deze auto's kunnen ook bijna nergens rijden. Ze maken superveel herrie. Je hebt een groot circuit nodig. Dus ja, trainen is soms heel lastig eigenlijk. Ja, want als je nou met zo'n auto naar zo'n wedstrijd aan gaat, dan neem ik aan dat je op een trailer moet. Want dan mag je toch niet mee op de weg, hè, met dit? Nee, gaat de trailer op inderdaad. En dan gaan er onderdelen mee, reserveonderdelen, wielen, brandstof. Het beste hele combinatie die meegaat, ja. Dit zit er al van jongs af aan in bij jou? Ja, best wel, ja. Nou, al een jaar of 12 bezig, dus ja. Nou, we gaan kijken en we gaan mooie foto's maken of mooie shotjes van de auto's. En ik wens jou heel veel succes. Ja, dankjewel. En ik heb nu Tom Coronel bij me. Nou, geweldig dat we ook jou eventjes kunnen spreken. Ook jij hebt een lange carrière in de autosport achter de rug. Zowel racen in Formule 1 als autoracen? Of hoe zegt men dat? Nou, ik heb natuurlijk heel veel autosport gedaan. Al 35 jaar, doe nog steeds de lange afstandsraces. Ik heb inderdaad 2 dagen getest met de Formule 1 auto. Alle kampioenschappen tot Formule 1 inderdaad behaald. Ja, ik kan het niet heel makkelijk loslaten. Dus ik doe nog steeds de lange afstandsraces. En ja, dat houdt me ook lekker bezig. En in de winterperiode natuurlijk de Dakar. Ja. Wat zijn de grootste successen die je team heeft behaald? Ja, ik denk als je kijkt naar, voor mezelf, is dat toch wel de Marlboro Master Formule 3. 1997 die ik gewonnen heb. Het was een officieus wereldkampioenschap. Een beetje de Wimbledon onder de tennis, maar dan van de autosport in de Formule 3 wereld. Dus ja, en natuurlijk gewoon de stappen gemaakt tot het testen met een Formule 1 auto. Dus ja, dat zijn voor mij toch wel de iconische dingen waarvan ik zeg, ja, dat was wat ik altijd had willen doen. Ja. En met welke auto's rijdt het team nou? Wij rijden momenteel met de Porsche 992. De 24 uur Nürburgring rijd ik bijvoorbeeld volgende week. En de lange afstandsraces en natuurlijk onze Dakar-auto, maar dan weer in de winter. En die gaan we vanaf augustus weer opbouwen. Nou ben je ook actief in de media en als ondernemer. Hoe combineer je dat nou met die topsport? Nou, weet je, de topsport voor mezelf, de groei of de carrière, ja, daar is de rek wel een beetje uit. Ik doe het echt nog gewoon omdat ik het gewoon nodig heb.
Gewoon mijn geest, mijn lichaam. Maar uiteindelijk, ja, als ik er dan met alles te combineren... Het race is in het weekend en door de week ja, kan ik natuurlijk heel moeilijk stilzitten. Ja, dan wil je ook gewoon een beetje... Ja, het ondernemen of het avontuur aangaan van het bedrijfsleven. Dat is eigenlijk ja, de normaalste zaak van de wereld. Zolang je maar lekker actief blijft. Ja, ja. Ben je nou ook wel eens serieus bang geweest in die auto's? Dat je zo'n race rijdt? Nee. De dag dat dat gebeurt, dan stop ik met autosport. Dus nee, ik ben nog nooit bang geweest. Heel veel zelfvertrouwen en ja, dat gaat altijd goed. Ja, wel. Ik ben altijd bang als ik met Rob Campus samen aan het rijden ben. Als hij rijdt, ik zit ernaast om hem rijles te geven. Dat is altijd wel heel erg zwaar, want hij luistert niet zo heel goed. Nou, bij tweeling met Tim, wie is nou de beste autocoureur? Ja, dan moet je een Tim vragen. Nee, Tim neemt de telefoon op met de snelste man van Nederland. En dan zeg ik altijd met de winnaar. Dus ja, weet je, de snelste zijn is leuk. Dat noem ik een kwalificatie. Maar uiteindelijk moet je de race winnen. En daar ben ik net even wat handiger in. Ja, dat had ik al begrepen, ja. Nou, dankjewel. En nog een hele fijne dag hier. En merci voor het interview. Hey Rob, wat was jouw eerste ervaring met de autosport? De allereerste ervaring was jaren 70 dat mijn vader me meenam naar de Grand Prix van Zandvoort. En ik daar Niki Lauda en een rode Ferrari met 350 km per uur. Nou, het zal 300 geweest zijn. Dus toen die auto's nog herrie maakten. Dat vond ik zo... En die hele felle kleuren, lichtgevend oranje en knalrood. Ja, toen was ik verkocht. En ik zag ook voor het eerst, ik was net in de puberteit, ik zag voor het eerst pitpoezen. Dat vond ik zeker net zo interessant. Je bent zelf autocoureur geweest, maar ook jarenlang en nog presentator. Ja. Was het nou moeilijker? Racen of op televisie de Formule 1 uitleggen? Nou, op zich racen is het moeilijkst. Maar tv met de gebroedje Coronel, dat is eigenlijk een onmogelijke taak. En ik ben ook heel blij dat Viaplay mij daar vorstelijk voor betaalt. Want ze konden gewoon geen andere presentator vinden die met hun wilde werken. Omdat het zijn wel aardige jongens, maar ongeleide projectielen. Ja. Houden zich nooit aan afspraken. En ja, die autocarrières van hun zijn natuurlijk al lang over de hill. En ik hou ze dan nog een beetje van de straat. Dat is eigenlijk mijn taak op tv. Hij houdt ze wat in toom, begrijp ik. Hey, hoe zie je de autosport in Nederland? Nu Max Verstappen zo dominant is. Ik denk toch dat autoracen in beginnende formuleauto's. Je hebt Formule 1, 2, 3, maar ook 4... En ook zelfs die beginklasse kosten zomaar $250.000 tegenwoordig. En dan ga je meteen alweer in het buitenland rijden. Dus de Nederlandse autosport kan al wel een boost gebruiken, ja. Wat heb je nou over jezelf geleerd op het circuit dat je nooit in de tv-wereld gehad hebt? Wat een goede vraag allemaal. Nou, heb ik ook een heel praktisch antwoord op. Autocoureurs die leren om heel goed uit hun ooghoeken te kijken. Want je kijkt daar naar de bocht... Maar hier zit misschien iemand in je spiegel of een pitbord. Hè? En als je dat niet doet, dan krijg je, ook als je bang bent, krijg je bewustzijnsvernauwing. En zie je nog maar de helft van wat er om je heen gebeurt. En toen ik heb vroeger de reunie gepresenteerd bij de KRO. Nu de klasavond hè, bij SBS. Ik zeg het er even bij mensen. De serie is al afgelopen, maakt niet uit. En toen had ik 18 mensen voor me. En als dan iemand niet deed wat ik verwachtte, dan ging ik heel erg, weet je, zo, zoals ik nu naar jou kijk van, ja, komt het nog? En dan zag ik niet dat iemand daarnaast misschien klaar zat om iets heel moois te zeggen. Dus toen heb ik geleerd om juist als het leven spannend wordt, iets naar achteren te leunen en om je heen te kijken. En heb je nou ook nog goede tips voor mensen, jonge mensen die in de racewereld willen beginnen? Karten. Zo vroeg mogelijk karten. Vanaf je 6e. En zorgen dat je, als je geen rijke ouders hebt, dat ze gaan scheiden. En dat je moeder dan een hele rijke vent trouwt. Dat is toch wel eigenlijk de belangrijkste tip. Ja, dat idee had ik dus ook. Ja, van je moet rijke ouders hebben, want die moeten overal met jou naartoe sjorren. Ja, en dat is mij dus mislukt. En daarom ben ik geen Formule 1-coureur. Oké, nou heel veel succes vandaag. En in de toekomst natuurlijk als racer en presentator. We gaan nog veel meer van jou horen. Dank je wel. Goed, succes met de omroep. De liefhebbers van de autosport en de Formule 1 hebben hun hart weer kunnen ophalen hier.
Het was echt weer de moeite. Er was zoveel te zien en er waren veel blije gezichten bij zowel jong als oud. Het is echt een aanrader om volgende keer zelf eens te komen kijken.